Breda is het jaarlijkse carnavalsfeest in volle gang. Tijdens het festijn wordt stevig gedronken en op zich is dat niet zo erg als je de auto maar laat staan. Toch zijn er bestuurders die het niet kunnen laten en daarom is de politie op volle sterkte aanwezig. We zijn bezig met een alcoholcontrole op de Smederijstraat hier in Breda. Om eventuele mensen die alcohol genuttigd hebben, om deze uit het verkeer te halen. Goedenavond, zijn we bezig met een alcoholcontrole. U mag even blazen. Stop maar. Kijk, u zit nog lekker te eten. Sorry? Zeg, u zit nog lekker te eten. Nou, hij geeft aan dat u te veel gedronken heeft. Dat houdt in dat u vanaf nu niet meer verder mag rijden. U gaat met ons mee naar de bus hiernaast. Dan gaan we over 20 minuten nog een keer blazen. En dan geeft hij aan precies hoeveel u gedronken heeft. Gaat u gang. En blazen, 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 blazen. Ja, wat dankjewel. 390 uggels. Dat levert u dus een rijverbod op. En een boete. Krijg je ook naar bovenop. Hoe hoog dat die is, dat kan ik u niet mededelen. 3 uurtjes gaat u aan de kant. Mag ik een reden weten? Ik verwaag. Prima. Dan wens ik u een... prettige dag. Deze bestuurder kan een fikse douw van justitie tegemoet zien en wij gaan door naar de volgende kermisklant. Goedenavond, alcoholcontrole. Ja, hallo. Ik mag heel even blazen. Daar balen wij toch van. Blazen, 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 blazen. Stopt u maar. Maar het goed uit, best fluit. Bent u zwanger? Ja. Gefeliciteerd. Best zwanger. Het wordt een meisje. Het is in orde, mevrouw. Mag ik even blazen, vergeet? Nee, dat doen we niet aan. Waar ben ik nou van? Omdat u zwanger bent en u geen alcohol op heeft, krijgt u natuurlijk een bobsleutel aan. Oh ja, yes! Fijne avond. Nou, dankjewel. Tot ziens. Doei, doei, fijne avond. Deze dame heeft geen druppel gedronken en dat is ook wel zo verstandig als je zwanger bent. Goedenavond. Dit is een alcoholcontrole, mevrouw. Kom op. Even een aardje, even te veel gedronken. Motor uit. Is er iemand hier in de rijbewijs heeft? Nee. Oh, je mag niet meer doorrijden. Nee. Even. De bestuurder zal een tweede blaastest moeten afleggen op het ademanalyseapparaat. Een diepe teug lucht en begint u maar te blazen. Blazen, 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 blazen. Ja, wat prima, dank u wel. 380 uggels. Dat wil zeggen dat u van mij een rijverbod gaat krijgen. En dat rijverbod gaat duren 3 uur. Dat wil zeggen dat u in die 3 uur niets, maar ook niets mag besturen. U krijgt ook nog een bekeuring van de officier van justitie, beschikking. En die, wat die bedrag is, weet ik niet. Die zal aardig in die richting zitten. Of hoger. En ook dat hangt weer mede af van het verleden op verkeersgebied. Even verderop is een carnavalsganger staande gehouden die in ieder geval de indruk wekt dat hij stevig heeft gedronken. Politie alcoholcontrole. Oh, gezellig. Gezellig, hè? Je weet hoe het moet? Blazen! Oké. Okay. Nee. Je hebt het verkeerd gedaan. Denk aan een blon opblazen. We hebben al ooit moeten doen bij kleuterschool, hè? Maar ging tussendoor kunt hij weer in- en uitademen. En daarom verbreek je de test. En blazen, een beetje door. Rustig aan. Ben ik klaar? Als je klaar bent, mag je blazen. Stop maar. Hoef niet op te eten. Jongen, wat lekker zeg. En? De antwoord, twee van prima. Hartstikke bedankt. Hallo! Deze bestuurder bewijst dat je ook zonder alcohol een feestje kunt vieren. Maar of dat ook voor deze dame geldt? En blazen. Nee. Gaan we één keer proberen, dan zou ik even de auto aan de kant zetten. Ja? Misschien beter met de uitstap beter. Goed ademhalen. Goeie teug. Ja? En blazen. Nee. Stop maar even, dan gaan we er even aan de kant zitten en dan kunnen we even uitstaan. Even heel diep ademhalen, echt alles eruit persen. En daar gaan we weer. Precies, kijk, je kunt het wel. Maar helaas is het een F'je. Wilt u even met ons meekomen? Oké. Weet je, volgens het apparaat te veel gedronken. Ga de gang, diep de lucht halen. En begint er maar te blazen. Blazen. Ga door. U bent gestopt met uitademen. U had wel uw wangen gebold, maar er kwam geen druppel lucht meer uit. Nee, is niet goed. Ik ga nog een keer met u blazen.
En mocht dat niet lukken, dan ga ik met mijn leidinggevende overleggen en dan zullen we waarschijnlijk naar een bloedtest moeten gaan. Okay. Diepe ademhalen. En gelijk beginnen. Blazen, blazen, blazen. Dat hoeft niet hard te blazen. Blazen, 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 blazen. Nee, u stopt weer. Mevrouw heeft nu twee keer vier keer mogen blazen bij mij. Ja. Elke keer stopt ze bijna over de helft. Ja. Ze zegt dat er geen lucht is. Ik heb uitgelegd dat er dan een bloedproef moet nemen. Dus ja. We zullen een dokter moeten gaan bellen. Ja. En ik heb ook gezegd dat de kosten voor mevrouw zijn. De bestuurder zal moeten wachten totdat er een arts is gearriveerd. En dan meldt zich plotseling haar echtgenoot die duidelijk te diep in het glaasje heeft gekeken. Wat ben je nu aan het doen, meneer? Aan het filmen. Wat ben je nu aan het doen? Nou, aan het filmen. De agressieve man wordt vakkundig tegen de grond gewerkt en omdat hij kennelijk stomdronken is, gaat het lampje even bij hem uit. Om elk risico uit te sluiten, haalt de politie het ambulancepersoneel erbij om de man te onderzoeken, maar gelukkig is hij snel weer bij positieve. Ondertussen is ook de arts gearriveerd om een bloedproef af te nemen. Dit is het laatste middel dat de politie inzet als een bestuurder om welke reden dan ook niet in staat is om te blazen. Uw man die zit in de ambulance op dit moment. Die heeft de cameraman namens te slaan. Vervolgens hebben wij hem weggeduwd en vervolgens is hij achterover op het asfalt terechtgekomen. Allemaal goed, zo het er nu uitziet. Maar ze willen hem wel voor de zekerheid meenemen naar het ziekenhuis. Meneer is gewoon bij kennis en zo, maar uw man heeft wel heel graag dat u gewoon mee gaat in die richting. En zo eindigt het carnavalsfeest in een ritje naar het ziekenhuis waar de man nader wordt onderzocht. De buisjes bloed gaan naar het forensisch instituut om te bepalen hoeveel de vrouw uiteindelijk heeft gedronken.